Je gaf daarnet al de aanbeveling voor meer digitalisering van de Belgische justitie. Ik denk dat dat een hele goeie was. Aan de andere kant is de digitalisering ook wel een gevaar voor de rechtsstaat, denk ik. In die zin dat er op fora van alles wordt geschreven en aangenomen of het debat wordt opgepookt zonder fundamentele argumenten of zonder zoeken naar waarheid, denk ik dan. Of hoe moet ik het verwoorden? Mm-hmm. In welke zin... Of hoe kunnen we ervoor zorgen dat die soort digitalisering de rechtsstaat niet afbrokkelt of afkalft? Klopt. En voor mij is die digitalisering waarschijnlijk misschien wel de grootste uitdaging die er is vandaag voor de rechtsstaat. Want je wordt geconfronteerd met dat onze grenzen die we vroeger hadden en waarbinnen onze rechters zich uitspreken, waarbinnen dat wetgevers regels bepalen, dat die grenzen... in wat we dan cyberspace noemen, digitaal, dat die niet meer gelden. Je kan perfect in Amerika of eender waar in de wereld zitten en enorm actief zijn in België en een enorme impact hebben in België. En dat kan heel positief zijn, omdat we daardoor makkelijker kunnen communiceren. Het kan heel negatief zijn. En we zien ook bepaalde tendensen van landen om echt democratie in andere landen te gaan aanvallen met fake news en verstorend en haatspraak en dat proberen te ondermijnen. En je ziet dus echt die twee tendensen. Alleen als nationale wetgever, als nationale rechter, ontsnapt het voor een deel aan jou, omdat dit op wereldschaal gebeurt en fysiek er niemand meer in België is. En dat geldt dus absoluut over die moeilijke debatten van wat laten we eigenlijk toe dat je zegt online? Wat is haatspraak dat we niet toestaan? En wat is de vrije meningsuiting waar je best wel maar die moet kunnen verdragen? Als dat in een krant is... of dat is, je krijgt een racistische, duidelijk racistische tekst in een krant, dan komt dat natuurlijk op het einde van de rit voor een nationale rechter, omdat we racisme wel kunnen bestraffen in drukpersmisdrijven. Dus dan krijg je uiteindelijk dat debat voor een nationale rechter. Maar nu voor een groot deel ontsnapt het ons. En enerzijds zou je kunnen zeggen, ja, we gaan terug dat nationaal regelen. Maar door de digitale structuur is dat niet meer nodig. Ja. We zien dat debat trouwens ook in fiscaliteit, wat ergens anders ook wordt besproken in een van de uitzendingen, neem ik aan. En dat is dat je bedrijven krijgt die enorme omzet draaien in België, maar die je eigenlijk moeilijk nog kan vastpakken, omdat ze ergens anders zijn. En de vraag is dan inderdaad, hoe moeten we daar mee omgaan? En enerzijds zie je dat landen... En dat is dan het voordeel van de Europese Unie. We zijn echt wel een economisch blok. We kunnen bepaalde beperkingen stellen... dat we terug controle proberen te nemen en proberen te reguleren van waaraan waaraf naar die grote internetspelers. Dus dat is het ene kant van het verhaal. Anderzijds gaan we ook moeten aanvaarden dat een deel van die, ook omdat het zo snel gaat online, dat we ook die spelers nodig hebben om bijvoorbeeld haatspraak tegen te gaan of andere gevallen van geweld online. En dus Twitter-accounts van presidenten sluiten? Is dat de job van? Het is een enorm moeilijke discussie. Omdat enerzijds vragen wij als Europese Unie, eisen wij van dergelijke bedrijven dat ze meer doen tegen haatspraak. En dus als er accounts zijn waar dat duidelijk die aanzetten tot geweld, dat ze optreden. Maar wat natuurlijk als dat een democratisch verkozen persoon is, zoals Trump. En er is één medium die zegt, wij willen nu niet meer. En natuurlijk, hier kan je zeggen, Twitter is maar één bedrijf. Er zijn zoveel andere sociale mediabedrijven. Dus die impact is het niet. Was Trump verkozen zonder Twitter? Waarschijnlijk wel. Was Trump verkozen zonder sociale media? Dat is dan een andere vraag. En dus krijg je ook die tendens die zegt van, maar... moet dit wel overgelaten, dergelijke beslissingen, moet dit wel overgelaten worden aan zo'n bedrijf? Anderzijds zie je ook het misbruik daarvan. Want, en nu komen we terug op Polen. In Polen is er nu ook een wet om vervolging mogelijk te maken ten opzichte van een Twitter of van andere sociale media die bepaalde accounts van parlementsleden of van mensen die daaraan verbonden zijn sluiten... die juist om die haatspraak, die juist bezig zijn met die democratie te ondermijnen. En als dan ze optreden, dan kunnen ze vervolgd worden. Dus je ziet hoe moeilijk debat dat het is. Het gaat heel ver, natuurlijk. Gaat heel ver, absoluut. Ja, heel ver. En ik vraag me dan af, hoe kun je die kwetsbaren beschermen op al die publieke fora? Hoe kunnen we dat doen? Wie zijn job is dat om dat te doen?
Ja, ik denk een algemene informatiecampagne, I don't know. Ja, op het eind van de rit, de Europese Unie als democratisch blok mm-hmm. kan wel degelijk bepaalde regels gaan bepalen. Ja. En mag ook verwachten van die internetbedrijven ja. dat ze dus ook preventief gaan optreden. Mm-hmm. En dus inderdaad dat ze ingrijpen op dat moment op de vrije meningsuiting of de vrijheid van informatie ja. van hun gebruikers. Ja. Op basis van bepaalde regels die we mee bepalen, die we mee gaan monitoren mm-hmm. vanuit de Europese Unie. Dus dat is zeker een deel van wat er mogelijk is. Mm-hmm. Anderzijds is dat ook essentieel, is wel dat we ervoor gaan zorgen dat de manier, als er dan content wordt afgehaald, dat de regels wanneer dat gebeurt transparant zijn. Ja. Dat is vandaag niet het geval. Mm-hmm. En ook dat je wel degelijk daardoor tegen zou kunnen protesteren mm-hmm. Voor een rechter, of tenminste transparant bij het bedrijf, ja. zodat je wel die discussie krijgt. En Facebook is nu bezig met een interessant experiment, mm-hmm. waarbij ze een grote oversight board hebben gemaakt op wereldniveau, met mensen uit alle culturen, gendergelijk, met een absoluut een zware achtergrond, een enorme expertise in vrije meningsuiting mm-hmm. of in politieke, een politiek debat. Mm-hmm. Onder andere voormalig premier van Denemarken zit er ook mee in. Ja. En de moeilijke gevallen zoals het sluiten van Facebook-accounts of mm-hmm. andere accounts van politieke personen worden daarin besproken. Ja. Zij wel een onafhankelijk oordeel en dergelijke. Een enorm interessant experiment. Ja. Ik denk dat het zeker ook kan helpen. Mm-hmm. Anderzijds blijkt natuurlijk, ja, ze nog altijd wel gesponsord door een privaat bedrijf. Ja, ja. Dus het kan een meerwaarde zijn. Ik denk dat we ook in die richting verder kunnen denken. Maar op het eind van de rit, het bepalen van regels binnen de Europese Unie, mm-hmm. transparantie en ook toegang nog altijd tot een rechter om iemand ter verantwoording te roepen, mm-hmm. ook die internet service providers, als ze zeggen in België, wij werken nergens mee, ja, dan moet je hier ook niet komen. Mm-hmm. Dus dat evenwicht zoeken ja. gaat de grote uitdaging zijn voor de toekomst.